Beste mensen, gisteren heeft premier Rutte ons toegesproken via de televisie. Iedereen heeft het denk ik kunnen zien. Hij heeft onderstreept hoe belangrijk het is om met z'n allen te werken aan het bestrijden van het coronavirus. We hebben er allemaal een taak en een rol in. De crisis raakt ons ook echt allemaal. Gisteren hebben wij al een verzoek gedaan aan iedereen om een vraag te stellen of om te laten weten wat je bezighoudt in deze dagen. En daar hebben behoorlijk wat mensen gebruik van gemaakt. Natuurlijk was ik heel graag naar iedereen toegekomen om rechtstreeks vragen te beantwoorden, maar dat gaat niet en het is misschien wel zo makkelijk om het ook via de televisiekanalen te doen die wij hebben. We hebben een hele hoop vragen binnengekregen en ik ga de vragen maar eens even voorlezen. Ik ga ze erbij pakken. Rosa van 10 jaar die stelt de vraag: waarom maken we ons eigenlijk zo druk? Ze vindt dat we eigenlijk elkaar niet zo gek moeten maken rondom een griep. Het is toch het coronavirus dat zich verspreidt, maar hoe ernstig is dat dan eigenlijk? Nou, het is wel degelijk heel ernstig. Het is namelijk een virus dat we niet eerder gehad hebben in Europa, waar ook nog geen weerstand tegen is opgebouwd. Dus er is ook nog geen pilletje of een spuitje die ons van dat virus af kan helpen. Vandaar ook dat we met z'n allen zorg hebben voor elkaar en dat we moeten voorkomen om het virus allemaal tegelijkertijd te krijgen, want dat zou namelijk betekenen dat er een enorme toeloop zou zijn op de ziekenhuisvoorzieningen en dat gaat niet. Dus wat dat betreft gaan we proberen te voorkomen dat iedereen het krijgt en proberen we daarmee ook de komst en het bezoek aan het ziekenhuis zoveel mogelijk te spreiden. Dan gaan we naar Julian. Julian is 13 jaar en hij heeft ook een vraag. Hij vraagt zich af hoe gezonde mensen in Venray ook echt gezond kunnen blijven. Hoe kan dat nou als ze allemaal thuis blijven zitten? Ja, Julian, dat is een goede vraag. Want het is inderdaad heel verstandig om ook naar buiten te gaan. Te genieten van het zonlicht, ook dat zorgt voor vitamine. Maar ook om in conditie te blijven. Blijf bewegen. Houd natuurlijk wel afstand van elkaar. En ga dat ook niet massaal doen in grote groepen. Dat zijn ook de afspraken die we gemaakt hebben. Maar zorg dat je in conditie blijft. Dus een terechte vraag, Julian. Dan hebben we een vraag van Tom Aarts. Mag ik dan wel buiten voetballen met mijn vriendjes en mag ik ook nog gaan fietsen? Nou ja, zoals gezegd, sport is goed. Blijf in conditie, blijf bewegen. En voetbal is natuurlijk wel ook een contactsport. Zorg ervoor dat je niet te veel met elkaar in aanraking komt. En zeker als je een doelpunt scoort, ja, omhels elkaar dan deze keer maar eens niet. Dat halen we wel een keer in. Maar sporten en bewegen is natuurlijk goed en ook belangrijk dat we dat blijven doen. Maar houd afstand. Dat kan. Dan is er Christ van den Munkhof. Die stelt ook de vraag over Koningsdag en over de viering van 5 mei. Hij vraagt, gaan die evenementen en die festiviteiten door? Helaas, we hebben moeten concluderen dat het nu niet verstandig is om de verdere voorbereidingen voor die grote evenementen door te zetten. Om allerlei redenen hebben we gezegd, we gaan het stoppen. Wil dat dan zeggen dat er helemaal geen Koningsdag gevierd gaat worden? Dat zal afhangen van hoe het een en ander zich ontwikkelt in de komende weken. Dan is er Jan Scholte en die vraagt: bent u blij dat de baliefunctie van de coffeeshops weer open is? De buurt was namelijk bang voor overlast. En inderdaad, door het afhalen van spullen bij de coffeeshop mogelijk te maken, proberen we te voorkomen dat er overlast ontstaat in de buurt. Het is op die manier ook beter te handhaven en het lijkt ons verstandig dat die keuze op die manier gemaakt is. Dan hebben wij een vraag van Gijs Schapendonk namens de horeca in Venray. Hij vraagt zich af, wat kan de gemeente doen om ondernemers financieel tegemoet te komen? Hoe gaan we om met terrasleges en toeristenbelasting? Dat zijn heel duidelijke vragen van een ondernemer namens heel veel ondernemers in Venray. En we hebben met z'n allen te maken met een heel ongewone situatie. Ondernemers die elke dag normaal de mouwen opstropen om hard te werken en hun best te doen in die horeca, die worden ineens geconfronteerd met stilstand. Dat is heel vervelend. En dat heeft ook financiële consequenties. Hoe we dat precies gaan oplossen, daar heb ik nu nog niet het passende antwoord op. Het is duidelijk dat iedereen in Venray, maar ook in dit land, schade heeft door de ontstane situatie met deze coronacrisis. De premier heeft gisteren daar ook al over gezegd dat we daarnaar gaan kijken. Wat betekent dit en wat kunnen we doen als land? Daar zijn dus nu nog geen klip en klare antwoorden op, maar die gaan er wel komen.
En dus wat dat betreft kom ik daar op een later moment op terug. Dan heeft Gijs Schabendonk nog een andere vraag en hij zegt: wordt er nu meer gesurveilleerd in het centrum van Venray, nu ook de horeca haar deuren heeft moeten sluiten? Zijn er extra veiligheidsmaatregelen genomen? Sinds vanmorgen is er in het land een afspraak over een zogenaamde noodverordening. Dat betekent dat wij als overheid ook echt handhavend kunnen optreden. En wat dat betreft zal ook het toezicht daarop gericht zijn om allerlei rare dingen te kunnen voorkomen. En nou, daar is die noodverordening ook voor bedacht en die zullen wij ook toepassen indien nodig. Dan is er een vraag van Jimmy de Bruin. Hij heeft het ook over de aanslagen die wij als gemeente laten uitgaan, belastingaanslagen. Wat is de status van de verzending? Dat is vaak nogal een behoorlijk bedrag. Hoe gaan we daarmee om? Hoe gaan we ermee om als mensen hun baan dreigen te verliezen? De overheid zegt dat ze mensen gaan helpen. Dus ik ben benieuwd, zegt Jimmy de Bruin. Ja, een heel terechte vraag. Het is een hele grote zorg van heel veel mensen over hun inkomen. Zeker als je ZZP'er bent of een ander bedrijf hebt dat nu stil is komen te liggen. Grote zorgen waarop niet op dit moment alle antwoorden te geven zijn. Wij gaan dat wel heel goed in de gaten houden. We hebben er ook iedere dag opnieuw overleg over van hoe wij met alle schadeposten om kunnen gaan. En als wij de antwoorden hebben, komen wij ook daarop direct bij u terug. Dan is er nog een vraag van Marjolein Vollebrecht. En zij zegt: oppassers die schieten nu als paddenstoelen uit de grond. Jeugd en volwassenen die goed bedoeld allerlei hulp aanbieden in de kinderopvang. Is dat wel gewenst met het oog op de verspreiding van het virus? En tevens waarschuwt Marjolein ervoor dat deze oppassers niet gescreend zijn en dus niet verzekerd. Is die zorg terecht? Het klopt inderdaad. Gelukkig zijn er heel veel mensen die opstaan en zeggen: ik wil iets betekenen voor een ander. Hulde daarvoor. Maar natuurlijk proberen we wel ook ervoor te zorgen dat dat ordentelijk verloopt. Wij zien dat de eerste hulp vaak ontstaat vanuit buren, vanuit familie, van mensen die je kent, die dichtbij zijn. Maar ook andere initiatieven, daar zien we mensen in opstaan die hun hulp aanbieden. En we proberen natuurlijk elkaar daar zo goed mogelijk in te ondersteunen en ook zo goed mogelijk te waken dat de kwaliteit van die diensten dat goed is. En als er ook maar enige twijfel over ontstaat, bespreek dat dan met anderen. Voor mijn part met de gemeente. Maar laat het weten. Maar waar het om gaat, is dat op dit moment we heel erg zoeken hoe kunnen we de juiste match maken tussen de vraag van heel veel mensen voor hulp, voor boodschappen doen of het vervoer van, of bijvoorbeeld de vraag. Heel concreet, neem nou bijvoorbeeld de voedselbank. Wij zien dat er een groot aanbod is om voedsel te verspreiden. De horeca van Venray heeft er echt heel veel aanbod in gedaan. Maar het moet ook gebracht worden en gesorteerd. Wij zoeken zeker daarvoor nog vrijwilligers. En u kunt zich melden bij de voedselbank. Het telefoonnummer daarvan is bekend via de site. Dus wat dat betreft, wij proberen dat zo goed mogelijk te volgen. Zorg ervoor, indien mensen twijfel hebben over de kwaliteit van de diensten die worden aangeboden, spreek elkaar daarop aan. Meld het eventueel ook als je denkt dat er iets niet klopt. Meld het dan ook bij de gemeente. Dan kunnen wij kijken wat we daaraan kunnen doen. Nou, beste mensen, graag wil ik u hartelijk bedanken voor alle vragen en opmerkingen die u naar ons toe heeft gestuurd. We hebben niet overal een antwoord op kunnen geven. Dat is even afwachten hoe allerlei zaken zich ontwikkelen. Wij komen ook graag bij u terug. En ik nodig u ook uit opnieuw om nieuwe vragen of opmerkingen te sturen naar de redactie, zodat wij daarop kunnen reageren. Dank u wel en tot de volgende keer.